Zeeman, laat dat dromen. Denk niet. Hebben we geen wolken? Soms komt er wel eens een keer een wolkje voorbij, dat trekt ook meteen de wind aan. Maar het wordt helemaal helder. Ik hoop dat de hele nacht doorgaat. Ja, genieten. Een bergen van zeeën. Bootje kan het makkelijk hebben. Walvis is nog te vroeg. Uitgeprobeerd hoe die staat. Nou, dat moet wel lukken, denk ik, zo'n tonijn of een zwaardvis. Maar hoe? Dag, oh, er komt een visbootje aan. En die varen meestal 3 knopen. En in één keer gaan we alarm. Is het toch een groter bootje? Hij heeft uitgeweken van mij, vind ik heel aardig. Tussen zijn hele grote golven, natuurlijk. Bootje weg, bootje er wel. Bootje blijft weg. Oh, gelukkig. Het is een prachtig zeilen. Ik zit echt helemaal te genieten. Aan je thuis, zeeman, wind en golven roepen je van huis. De volgende op de AIS is wel een visser, maar daar ben ik al eens ingetuind. Als je dan aankomt, komen in één keer 4 of 5 vissers. Die zetten dan in één keer de AIS aan. Op een of andere manier zetten ze hem eerst uit en als je dan aankomt, dan zetten ze hem aan. Ik zit helemaal te genieten gewoon. Wat een mooie wereld. Dat heb ik van mijn zus gekregen. Dat ik ook aan haar denk. En is de zee. En je vrienden zijn de sterren boven Rio en Shanghai, boven Bali en Hawaii. Een stukje van mijn vrouw is erbij. Te sterk, heeft het nooit begeven. Moet je kijken, pilotwiggles. 4 meter groot, echt een geweld. Net of je het voelde aankomen. Moet je je voorstellen, zomaar naast je boot komen er 2 omhoog. Winkies, geloof ik. Prachtig. Het zijn een soort vaste families, die blijven bij elkaar. De mannetjes moeten wel vechten voor hun horde. Nu nog even vertragen, het ging zo snel. Dit zijn van die momenten dat je je echt rijk voelt. Wanneer is er nou eigenlijk iemand rijk? En ze stralen op je scherm. Kan ik ze niet vergeten. Dus een stukje wat ik nog miste. Lekker dagje geweest vandaag. Het was de hele dag zon. Tot 6 uur. En daarna kwamen er allemaal wolken. Ik weet niet of het gaat regenen. Het weer ken ik eigenlijk niet. De hele dag aan de wind gelegen, dus alles maar hakken en water over en soms 2 riffen moeten zetten omdat het toch te veel werd en achteraf was het niet nodig, maar dat kon ik niet weten. Ik vaar nu met 1 riff gereefde Genua en uitgerold bazaantje de nacht in. Het ziet er stabiel uit. Nu is het grijs. Heel veel Jan van Genten gezien. Maar omdat er nogal veel spray was, veel zoutspray, kon ik het allemaal niet filmen. En het is ook heel moeilijk filmen, want een boot ging echt keer.